festival rondom de film Just Like You. En we zijn trots dat we de film in première kunnen laten gaan vandaag. Ik zal mezelf eerst even voorstellen trouwens. Marian Sense van de Rutgers Nisselgroep. De Rutgers Nisselgroep heeft de film gemaakt in samenwerking met een hele hoop andere mensen. Die gelukkig nu ook hier zijn en die straks ook iets zullen vertellen. Vertellen over hun eigen leven. Heel openhartig. Die het lef hebben gehad om dat te doen. Dat vinden we heel bijzonder. En het is een heel ander geluid dan het geluid wat je meestal in de media hoort. Namelijk dat zwarte jongeren losbandig, maar op los leven, niet nadenken, risico's nemen. Deze film, jullie zullen hem straks zien, geeft een heel ander geluid. Waarom hebben we deze film gemaakt? Om jongeren te stimuleren om zelf na te gaan denken welke keuzes maak jij eigenlijk in de liefde en in seksualiteit. Aan de hand van deze verhalen. We weten allemaal dat bij zwarte jongeren een aantal problemen spelen. En bij andere jongeren ook, maar bij zwarte jongeren in een iets grotere mate. Als het gaat over tienerzwangerschappen, hogere percentage abortussen. Veel zwarte jongeren zijn seksueel actief op jongere leeftijd en lopen daardoor meer risico's op SOA's en seksuele dwang. Dat zijn dingen die uit onderzoeken komen die we hebben gedaan. Dus we vinden het heel belangrijk dat er goede voorlichting is, maar ook dat er rolmodellen zijn. Mensen aan wie ze zich kunnen spiegelen, kunnen denken van hé, die maken keuzes, dat kan ik ook. Dat is natuurlijk niet zo makkelijk. Het is makkelijk om te zeggen, je kunt keuzes maken, maar er wordt natuurlijk van allerlei kanten druk uitgeoefend op jongeren. Vanuit vrienden, vanuit ouders, vanuit stereotypen die er in de samenleving ook bestaan. Over dat zwarte meisjes makkelijke meisjes zouden zijn en zwarte jongens players zouden zijn. Dat zijn natuurlijk allemaal dingen die inwerken en die het moeilijk maken om je eigen koers te gaan. Bovendien is de voorlichting die er nu is, die slaat heel vaak niet aan, omdat die niet aansluit bij de beleving van jongeren. Dus daarom vonden we het heel belangrijk om een nieuwe film te maken. Oké, ik ga over de film niet al te veel zeggen, want jullie gaan hem straks zien, dus ik wil niet te veel verklappen. Maar ik vind het heel belangrijk en heel bijzonder dat in deze film jongeren vanuit hun eigen gevoelens laten zien wat het voor hen betekent om bepaalde keuzes te maken. Dan gaan we nu wat meer horen over de making of de film, want er zit een heel traject aan vooraf. Ik geef eerst het woord aan Emma Akkord, die betrokken is bij het voortraject van de film. Bij de 3 weekenden hebben we in totaal ongeveer 50 dames en heren getraind die aan de film, waarvan 11 uiteindelijk aan de film hebben deelgenomen. Dat is gebeurd onder strenge selectie. Dat is niet makkelijk, want we hadden 50 hele goede verhalen. Dat was namelijk de bedoeling van die weekenden. Dat de deelnemers, die hadden zich opgegeven om aan de training deel te nemen. En het doel van de training was dus om te gaan praten over seksualiteit. Een thema waar we niet zo makkelijk over praten. Dus we hebben een speciale setting gecreëerd om dat te kunnen doen tijdens het weekend. En ik was verantwoordelijk om voor een veilige en respectvolle omgeving te zorgen. Zodat de deelnemers, de jongeren, elkaar konden vertrouwen om over zo'n intiem onderwerp als seksualiteit met elkaar te kunnen praten. Nou, ik ben heel erg trots, want dat is heel goed gelukt. Het vertrouwen was al heel snel. En het was een hele gezellige en liefdevolle en respectvolle sfeer. En wat me heel erg opviel, was dat alle jongeren heel erg gemotiveerd waren om deel te nemen aan het weekend. Met name ook om, zeg maar, als een identificatie, als een rolmodel te dienen voor andere jongeren. Dat was de bedoeling van het weekend, dat eerst de jongeren seksualiteit bespreekbaar zouden maken. En dat het later ook andere jongeren, waar de film voor bedoeld is, Surinaamse, Antilliaanse, Afrikaanse jongeren, dat zij zouden leren van hun, over seksualiteit praten is niet zo moeilijk.
Want jongeren die straks in de film te zien zijn, die doen het ook. Ik heb aan de hand van allerlei opdrachten, oefeningen, vragenlijsten, heb ik de jongeren gefaciliteerd om over seksualiteit te praten. Straks zal Nettie zelf vertellen hoe ze dat heeft ervaren. Wat me heel erg opviel was dat alle jongeren zeiden van, weet je, ik heb nog nooit zo open over seksualiteit gepraat, zo intiem. Niet eens met mijn beste vriendin heb ik bepaalde thema's besproken als dit weekend. En er waren ook een paar jongens die zeiden van, seksualiteit moet toch iets normaals zijn, we moeten er toch normaal over kunnen praten. Daarom werk ik aan deze film mee. Nou, ik vond dat heel geweldig, ik vond het opvallend. Uiteindelijk na het weekend hebben we een keuze gemaakt. We hebben 11 jongeren geselecteerd uit de 50 jongeren. Het was niet makkelijk, want iedereen heeft zich opengesteld om een persoonlijk verhaal te vertellen. En jouw eigen verhaal, dat is altijd goed. Dus om daar een keuze uit te maken was voor ons als begeleiders van het weekend niet makkelijk. Maar uiteindelijk hebben we hadden van tevoren, net als bij Idols en bij X-Factor, we waren niet zo venijnig. Gelukkig niet. Maar het was wel een stimulans voor de jongeren ook om hard te werken, want het was heel hard werken tijdens het weekend. Om je verhaal te vertellen, je verhaal te bedenken en dan met Clark het verhaal te gaan schrijven in monoloogvorm. Clark Akkoord, die was samen met mij verantwoordelijk dus voor het weekend. En die kan zelfs daar ook straks meer over vertellen. Voor mij was het echt een verrassing. Ik vond het heel spannend van, god, wat gaat er uitkomen? Want er kwamen heel veel thema's aan de orde, maar uit die thema's moesten de deelnemers een keuze maken van een verhaal, een situatie. Een keuze die ze gemaakt hadden op het gebied van liefde, seksualiteit en relaties, waar ze trots op zijn. En die ze met jullie, met de andere jongeren wilden delen. Daarover moesten ze dan een verhaal gaan schrijven, wat later in de film is terechtgekomen. En ik was heel verrast door al die verschillende verhalen die dat weekend naar voren zijn gekomen, wat mij niet echt makkelijk leek. Maar daar zal Nettie en Clark zelf meer over vertellen. En uiteindelijk hebben we dus uit die verhalen de selectie gemaakt. Iedereen die heeft meegedaan mag trots zijn op zichzelf. Ze hebben hard gewerkt, prachtige verhalen geschreven, heel ontroerende verhalen ook. En wat me ook opviel was dat zulke jonge mensen ook hele nare ervaringen hebben gehad op het gebied van liefde, seks en relaties. Maar ze daar toch heel sterk weer uit zijn gekomen. En dat ook heel sterk, en dat zal je ook zien in de film, hebben neergezet. Nou, complimenten daarvoor.